Bethesda, het Zorginstituut. Daar zijn de medewerkers de straat op gegaan. Ze zijn in actie gekomen omdat ze ontstemd zijn over hoe zaken worden afgehandeld in de instelling. En ze willen niet blijven werken onder het huidige directeurschap. Zo stelt Extra vanochtend op de website, want we zijn natuurlijk een kijkje gaan nemen. En volgens de werknemers zijn er veel problemen met directeur Natasja Rog. De voorzitter van de vakbond CBV, mevrouw Annalisa Suarez-Matilda, is naar Bethesda gegaan. Ze heeft daar contact gehad met de minister van Gezondheid, Javier Silvania. En er lijkt inderdaad sprake van veel onvrede onder het personeel. En de minister wil dat de toezichtsraad een onderzoek gaat instellen. Tegelijkertijd werd deze week bekend, eigenlijk speelt het al enkele weken, dat minister Silvania aan de directeur van Bethesda heeft gevraagd: als je die 2 miljoen die je hebt gekregen niet goed hebt besteed, stuur het dan terug. Waarop de directeur aangaf dat volgens haar het geld wel goed besteed was en dat ze nog 1,5 miljoen van de minister heeft gekregen. Dat bleek anders te zitten, namelijk dat SVB voor 1,5 miljoen bedden koopt voor Bethesda. Er speelt van alles en er lijkt nu dus door die onvrede van het personeel over de directeur ook veel zaken aan de rol gebracht. In ieder geval, de zaak wordt goed in de gaten gehouden door de minister van Gezondheid, Javier Silvania, door de vakbond en er wordt gesproken met de werknemers.